Zeg hey, zeg hoi, zeg kiekeboe tegen deze zebra met de voornaam Zoe. Mijn beste vriend en hoe. Dat is het leuke van een wip. Soms ga je omhoog, soms ga je omlaag. En het ene komt altijd weer vlak na het andere. Huh? Oh, wat was dat voor geluid? Kan het een dier geweest zijn? Een tijger? Of een beer? Of een... Wat? Een vuurspuwende draak. Draken bestaan toch niet echt, Zoe? Het klonk als een draak. Hij spuugt wel vuur, maar het is geen draak. Kijk, een hete luchtballon. Wauw. Maar wat doet hij hier? Laten we het vragen. Dat is heel, heel hoog. Kom maar, kom maar. Koop hier uw kaartjes. Grijp uw kans om alles een keer van hoog, heel hoog te bekijken. Een ballonvaart? Dat klinkt fantastisch. Wacht maar af. Dat mandje is heel erg klein. Zo hoog kun jij zelfs niet vliegen, Pok. Wat is er nou zo? Heb je geen zin om mee te gaan in de ballon? Zoe, Elsie, kijk! Drie kaartjes voor een ballonvaart. Eén voor mij. Eén voor Elsie. Dank u! En één voor Zoe. Wanneer? Morgenochtend vroeg. Hoe hoog kan hij gaan, opa? Oh, wel zo'n 100 meter, denk ik. 100 meter? Dat is hoog. Ik word al duizelig als ik eraan denk. Oeh. Ik voel me niet zo lekker. Oh nee, Pok. Hoe kan ik zorgen dat ik morgen hoog de lucht in durf? Ik wil de lol niet verpesten voor opa en Elsie. Maar ik wil ook niet als enige niet gaan. Nu heb ik mijn voeten niet op de grond, Pok. Ik ben niet bang, dus ik durf het. Tja, dit is een goed begin, maar we moeten veel hoger. Nee, dit is ook niet hoog genoeg. Maar ik voel me wel stukken beter. Ik probeer er nog één. Hoger dan dit kunnen we niet in ons huis, Pok. Ik ben niet bang. Hoera! Pompom. Oh. Oh nee, het is te hoog en te eng. Ik kan het niet. Zoe, wat is er? Ik weet niet of ik wel in de ballon wil, opa. Zo ver omhoog durf ik denk ik niet. Het is heel normaal om hoogtes eng te vinden, Zoe. Maar ik denk dat ik je misschien kan helpen. Hallo, Zoe. Wat kan ik vandaag voor jou en je opa doen? Krijtjes? Een vergrootglas? Een bus confetti? Nee, dank u, meneer Zoe. We hebben morgenochtend een ballonvaart en... Zoe zoekt iets om aan het idee te wennen dat die straks heel hoog is. Oh, ik weet al iets.
Speel eerst maar eens even met deze kleine ballonnen. Dan vind je het vast niet eng meer om in de grote te gaan. Oké. Au, Pok. Dat ging helemaal niet. Ik doe er nog één. Straks gebeurt het ook met de grote ballon. Die ballonnen hebben niet geholpen, opa. Ze zoeven alle kanten op. Of ze vliegen voorgoed weg. Ik weet iets. Jij en Pok moeten eens goed kijken naar dingen die het leuk vinden om hoog in de lucht te zijn. Oké. En daarna zal ik je dan nog iets laten zien om je gerust te stellen. Wat vindt het nou leuk om hoog te zijn? Die boomtoppen zijn best hoog, toch? Dus dat kan nooit eng zijn. En die vlieger gaat zelfs nog hoger. Gaat hij hoger dan jij kunt vliegen, Pok? En jij kunt vast bij die andere vogels komen, hè? Hoog in de lucht zijn valt best mee. Waar maakte ik me toch zo druk om? En heeft het naar de lucht kijken geholpen, Zoe? Een beetje. Pok liet zien dat hij het leuk vond om steeds hoger te gaan. En hij ging bijna net zo hoog als de hete luchtballon. Moet je dit maar eens zien. Dit is een heliumballon. Net een mini-versie van de ballon in het park. Wauw. Laat hem maar los en kijk maar eens hoe ver omhoog hij gaat. Oeh, hij zoeft niet. En hij vliegt ook niet weg. Oeh, bedankt opa. Ik ben klaar om de lucht in te gaan, Pok. En weten jullie wat? Ik heb vannacht over ballonnen gedroomd. Ga je ook mee, maatje? Kom op, Zoe. Niet bang zijn. Misschien krijg je nooit meer de kans om zo hoog te gaan. Het is goed, Zoe. Denk maar aan alles wat je gezien en geleerd hebt over hoogteverschillen. Ja, dat is precies hoe het werkt. Ik laat hem omhoog gaan en dan breng ik hem weer omlaag. Eitje. Omhoog en omlaag. Heel simpel. Voor de zekerheid hou ik mijn ogen wel dicht. Dan word ik niet duizelig. Condi! Mm-hmm. En daar gaat hij dan! Oh, moet je nou toch eens kijken? Wauw! Fantastisch! Kijk, Zoe! Wauw! En? Vind je het niet spannend? Ik weet niet waarom ik zo bang was. Het is voor iedereen eng om iets nieuws te doen, Zoe. Maar als je het toch durft, word je heel vaak beloond. Yay!
Vond iedereen het leuk? Ik vond het superleuk! Dank u! Ja, ik vond het supervet! Dank u! Ik wil nog een keer! Oeh, dan moet je wel even wachten. Er zijn nog meer mensen die omhoog willen. Zou je echt nog een keer in een ballon willen, Zoe? Oh ja, opa. Ik wil een keer een echte ballonvaart, zonder touw. En dan wil ik rondvliegen en zelfs nog hoger gaan. Oh, dan ben je dapperder dan ik, Zoe. Wee!